Een hele goede morgen op deze woensdag. Het is vandaag 28 maart. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik heb mezelf net klaargemaakt. Ik moet alleen nog even wat op mijn lippen doen. En ik zit hier gezellig met muis. Ik heb net even stof gezogen, want ik ga straks weer naar het huisje om weer verder te gaan met sauzen. De ondervloer moet even geruild worden, want ik had de verkeerde ondervloer. Dus daarom kon het laminaat er nog niet in. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje hoe het er nu bij staat, wat er moet gebeuren. Ik ga proberen of ik vandaag die muur grijs kan maken, die nu rood is. Want ik had dus grijs muurverf gekocht. Volgens mij heb ik dat al laten zien, die staal. Ik weet het even niet meer. Ik ben in ieder geval heel erg in de war. Ik ben ook eigenlijk best wel moe. Mijn energie begint wel een beetje op te raken. Maar goed, we moeten nog even door. Dus gooi er wel een paar energiedrankjes in, want het kan gewoon even niet anders. Nou ja, ik ga zo nog even wat drinken. Ik word 11 uur opgehaald. Het is nu 5 voor 11 bijna. Dus dan kan ik dat nog even doen. Ik zal voor de zekerheid de camera meenemen. Als ik een beeld kan maken, zal ik dat doen. Maar dat weet ik dus niet. En anders komt het gewoon volgende week. Gaan jullie sowieso daar beelden zien natuurlijk. Maar het is nu gewoon allemaal even lastig. Ik ga even wat drinken. Dan pak ik eventjes mijn tasje. En dan ga ik straks die kant op. Ik ben inmiddels weer thuis. Ik heb ook al even gedoucht. Mijn haar zat best wel onder de verf. Dus ik dacht, dat doe ik maar gelijk eventjes. Ik heb niet gefilmd daar. Maar alles is gewit. Alleen het plafond in de douche moet nog. En de muur is ook grijs geworden. Daar ben ik wel heel blij mee. Die is echt heel mooi geworden, want die was rood. Dus dat is allemaal goed gelukt. Ik heb ook nog even bij de Albert Heijn gauw chocomel gehaald. En eventjes een zak friet. Maar nu ben ik best wel moe. Ik ga verder ook niks meer doen. Straks gewoon even wat voor mijn blog en YouTube. Maar voor de rest eigenlijk niet veel meer. Ik lekker bank hangen. Dus ja, vandaag ga ik verder niks meer doen wat ik voor jullie kan filmen. Maar misschien dat ik jullie morgen wel weer even ergens bij kan zetten. Ik ben nu in ieder geval wel moe. Maar ik ben blij dat het al zo ver af is. Een hele goede middag op deze donderdag 29 maart. Ik zie er nog niet uit. Ik moet mezelf nog even opmaken. Maar ik kwam net terug van boodschappen doen. Want dat was eventjes tussendoor. Of dat al wel kon. Toen was ik eigenlijk niet zo lang makkelijk. Ik denk, nou, doe mijn make-up straks wel. Ik ga eerst even mijn broodje opeten. En eventjes een chocomelletje drinken. En dan ga ik daarna eventjes jullie de boodschappen laten zien wat ik heb gehaald. En even mijn make-up doen. En dan ga ik weer eventjes kijken wat ik hier verder ga doen. Wel redelijk veel, maar ik ben echt een beetje moe. Dus ik ga dat nu even doen en dan zie ik jullie straks. Zo, inmiddels zit ik in de make-up. Ik ga even de boodschappen jullie laten zien. Daarna ga ik hier even stofzuigen en dan ga ik even een video opnemen. Bij het stofzuigen kan ik jullie er wel even bij zetten. Ik probeer daarna ook nog even wat in te pakken. Dat wordt een beetje lastig, want het staat hier al heel vol. Ik ga even de boodschappentas pakken. Ik haalde ook cola, maar die laat ik even staan. Hier is zo zwaar. Ik was bij twee winkels. Ik was bij Coop en bij de Lidl. Ik had dus ook een broodje, maar die is dus al op. Ik haalde van deze paaskoekjes. Spekjes. Ik haalde crunchy friet. Dit is trouwens allemaal van Coop. Wat ik nu laat zien. Rosti-rondjes voor vanavond. Koffiemelk. En oude schuifjes. Dit is van Coop. Bij Lidl haalde ik kreukelfrieten, slavinken, alsmiddel, sensitief aloe vera, slagroom. Oh, ik heb de verkeerde gekocht, want dit is light. Nou ja, het zal wel. Kastoor, appelsap, gehakt voor vanavond ook, boontjes. Een broccolietje, een blikje energy en als laatste katvoer. Ik ga de brokken. Ik ga dit even opruimen. Ik zie nu dat mijn batterij nog één streepje heeft. Dus ik ga die even aan de oplader leggen. Dan kan ik jullie helaas niet bijzetten met stofzuigen. Want anders dan kan ik zometeen niet filmen voor mijn video voor zaterdag. Dus dat gaat hem eventjes niet worden. Maar dan probeer ik jullie toch wel even bij te zetten met inpakken. Dan ga ik hem nu even aan de oplader leggen. Ik heb jullie er helaas niet meer bij kunnen zetten, want mijn camera was leeg. Ik ga hem nu even op de oplader leggen. En ik ga zo even lekker douchen, want ik ben best wel
even toe aan een douche. Voor de rest misschien dat ik nog wel dingetjes ga doen, maar ik weet het nog eventjes niet. Ik voel me even niet zo heel erg lekker nu. Dus ik ga in ieder geval even lekker douchen en wie weet dat ik dan morgen nog wat meer beelden voor jullie heb. Ik heb nog wel wat ingepakt, maar niet heel erg veel. Met filmen, dat zat ook niet helemaal mee, dus het is vandaag gewoon niet helemaal mijn dag. Een hele goede morgen op deze vrijdag. Het is vandaag 30 maart en ik ben met Nathalie. Hoi! En wat kom je doen? Ik kom orde scheppen in de chaos hier voor de verhuizing. Ja, en ze heeft net... Ik heb een koelkast gebracht. Een koelkast en een gasfornuis. En iedereen zegt altijd, oh, je hebt een hele kleine auto. Maar er past gewoon een koelkast in. En gasfornuis. Ook nog, ja. Er hadden zelfs nog koffers mee gekund, maar ja. Dus dat hebben we net naar boven gesleept. Wij gaan zo meteen even het dorp in. Ik heb deze draak een ijsje beloofd. Yay! Omdat ze zo goed heeft geshowt. En goed heeft verkast en opgehaald. En, goed ik weet niet of er al ijs is. Vast wel. Nou ja, goed. Dus dat gaan wij zo meteen even doen. En daarna gaan wij als een malle hier aan de gang. Want het is nodig. Ik weet niet of jullie het hebben gezien of ze iets hebben laten zien. Maar het is nodig. Het is heel erg. Dus we gaan nog wat dingen inpakken. Ik ga straks voor jullie filmen als je het stiekem niet ziet. Pak je de camera? De camera staat op de statief, dus ik merk dat gelijk als hij eraf is. Oh, oké. Okay. Dus, nou ja, goed. Wij gaan even ons drink opdrinken. Ik ga even mijn make-up wegzetten en dan gaan wij zo richting het dorp wandelen. En met mijn mooie wandelschoenen. Oh, serieus? Moet dit in beeld? Tuurlijk! Met trots op mijn wandelschoenen. Misschien kunnen we onderweg, als we aan het wandelen zijn, wel een stukje vloggen. Oh ja, dat is wel leuk. Dus dat gaan we proberen. Wij gaan even ons drinken opdrinken. Ik ga even vlekken op mijn beker maken met mijn lippenstift. En dan gaan wij die kant op. Dus we zien jullie straks. Oh ja, voor als jullie het is opgevallen, ik heb niet altijd deze trui aan. Niet altijd, maar het is gewoon toeval. Als ik hier kom, heb ik deze trui aan. Ja, ze zegt net elke keer als ik bij jou kom en we gaan op de vlog, heb ik die blauwe trui aan. Hij is mintgroen. Oh, even. Mintgroen, ja, ik zie het verschil niet. Blauw, mintgroen. Maar ik ben dus echt niet heel erg vies, want ik was hem ook gewoon. Alleen, ja, het is gewoon toeval. Net als dat mijn haar altijd in mijn staart zit. Ja. Ja, dat is ook niet vies, het wordt, nee, maar het wordt gewoon statisch. Ik kan wel met los haar gaan doen, maar ja, ik ga hier slepen en opruimen. Dus ik, ja, dan zit het alleen maar in de weg. Dus het is niet handig. Nee. Nou, wij gaan even ons drinken opdrinken en we zien jullie strakjes. Doei! Zo, wij zijn inmiddels aan de wandel. Wij lopen nu naar het centrum. Met onze sunglasses. Maar de zon staat eigenlijk niet zo hard. Maar nee. Het zit gewoon wel chill. Het is gewoon omdat we stoer zijn of zo. Nee. Niet stoer met een zonnebril. Nee, is meer een grapje. Wij gaan eerst even naar de sales en naar de action. En daarna even voor de rest in. Maar we moeten best wel een eentje lopen. Lopen is gezond. Is gezond. Is gezond. Moet dit serieus. Ja. Ik zie ook bijna niks. Echt serieus. Dus, we zijn aan de wandel en we zijn aan het praten. Ja, we zijn eigenlijk al een beetje moe. Nee, jij bent moe. Ik ben niet moe. Ik heb best wel een goede conditie. Ik ben een beetje moe, ja. Mijn conditie is echt totaal Jij hebt niks. Geen conditie. Nee. Jouw basisconditie is onder het gemiddelde. Kijk, die mas had ons heel raar aan te kijken van wat de fuck doen hun. Ja, dat snap ik. Maar je hebt mij ook niet eens op beeld. Zo van, ah, je hoort er niet bij. Mijn hoofd is gewoon te groot voor de camera. Inderdaad. Oh. Nou ja, wij gaan in ieder geval even verder lopen. En dan zien we jullie straks. Alles laten zien. Doei. Hey. Yo. Ik heb de vlog in handen. Nee, ik neem de vlog over. Want ik heb handen vol. Alles zit vol. Ik heb ook een hele zware tas. We hebben echt... Ik geloof dat we er om 12 uur, 11:15 waren. En het is nu inmiddels 2:15. Dus we zijn echt 2 uur om ons op aan het shoppen geweest. Nou ja, Angela vooral. Ik heb niet zo heel veel gekocht. Wat heb ik gekocht? Ik heb broodjes gekocht en energy. Ja. En net een toilettasje. Oh ja, toilettasje. Dat is het. Dus de rest van alles wat hier in de tassen zit. Dat is voor mij. Is voor Angela. Dus...
Ja, we hebben een rek gekocht. Dat is weer niet voor mij, maar dat moest ik meenemen voor iemand. Dus dat heb ik niet echt gekocht, want dat geld krijg ik toch weer terug. Ja. Ik kan ook echt niet zo goed filmen, zie je? Nee, maar het is omdat het heel... Bomen. Nou ja, het is vooral heel zwaar. Maar ja. Nu heb ik nog licht. Ja. Dus maar ja, goed. Dat zijn we aan het doen. We lopen nu naar huis. We moeten nog echt wel een stukje. Heel zuur. Als we thuis zijn, gaan we even eten. En gaan we jullie straks laten zien wat Anshan heeft gekocht. En dan... Ja, dan gaan we beginnen aan de puinhoop. Dus dan gaan jullie dat zien. Dus wij gaan doorlopen. En we zien jullie straks. Wij gaan jullie even laten zien wat we hebben gekocht. Wat vooral ik heb gekocht. Want Nathalie heeft niet zo heel veel gekocht. We hebben net even een broodje gegeten. Ik zal even het scherm omlaag klappen en de camera omdraaien. Want dat is iets handig om het laten zien. Ja, zo. Dus dan gaan we dat even aan jullie laten zien. Lampje. Deze Neon Light lippenlamp. En deze wil ik eigenlijk even testen straks. Ja. Die gaan we dan straks even laten zien hoe die wordt. We willen even kijken hoe dat eruit ziet. Want ik vond deze lippenlamp, had ik een tijdje geleden bij de HEMA gezien. Die vond ik zo leuk. En die leek me zo leuk voor mijn nieuwe huis. Dus die heb ik gekocht. Ja, kostte 25 euro. Ik ga een beetje rennen, want we hebben van alles wat. Ook heb ik dit Disco Dip tasje gekocht. Gewoon een handig etuietje voor wat dingen in op te bergen. En ik hou van Disco Dip. Staat ook echt op Dip It. 3 euro. 3 euro. Nou hebben we iets... Oh, wacht. Ik doe eerst wel het laatste van de HEMA. Dit is echt het koopje van de dag, jongens. Deze takkie-mat. Ik moest een nieuwe mat hebben voor mijn huisje. En ik had deze takkie-mat al een tijdje geleden gezien. Deze kostte normaal 10 euro. Maar deze kwam van achter, want ze hadden ze niet in die winkel. En ik mocht hem nu voor 5 euro meenemen. Then we have... Ga jij eens even weg. Kruidvat. Oh ja, bij Kruidvat kocht ik het iHeart Revolution. iHeart Surprise Eye. Ik heb de... Ik heb de roze genomen en deze heeft de naam Angel. Want ik vond deze kleuren gewoon iets toffer. En dan... Oh, dit vind jij wel leuk, tijger. En dan heb ik... Ook een koopje. 24 zakjes voor 4 euro. En dit heeft me niks gekost, want ik heb punten ingeleverd en mocht ik het gratis meenemen. Ja. Zo, dat was het. Dan, nou ja, mijn... Dingetje. Nathalie heeft ook zo'n Disco Dip tasje trouwens. Mijn rekjes. Die heeft rekjes gekocht. Bij de Action Simpel. Kocht ik eventjes Robijn wasverzachter. Wasmiddel moet ik zeggen. Een mokje. Deze mok met I Don't Think, Very Well, Be Enough, Coffee. Er staat I Don't Think There Will Be Enough Coffee of Metal Angels for This Monday. Ik vond deze gewoon heel tof. Oh, sorry, ik zei het ook fout. I don't think there will be enough coffee or middelfingers for this Monday. Ja, ik wou zeggen, volgens mij stond dit met middelvingers op. Foutje, kan gebeuren. Mandje. Nog een mandje. Lipmaskertje. Lipmasker. Ik heb daar twee van gehaald. Want die wilde ik een keer testen. En voorlopig zal ik niet meer bij een Action komen. Dus ik dacht leuk voor in een wasvideo. Nou, dat drinken hoeft er niet echt op of zo. Nee. Easy peasy. Een hakbak. Had ik nodig. Aquarel. Aquarel potloden. Hier was ik al een tijdje naar op zoek. Alles zit echt onder die takkie-mat. Ja. En Nathalie had deze al een keer bij de Action gehaald. En ineens zag jij ze eigenlijk weer liggen. Dus ik heb ze gelijk meegenomen. Dus die. Daarbij behorende waterpenseelstiften. Die dingen. Dan kan ik... Hier stop je water in het waterreservoir. Draai je dopje erop en dan kan je erop drukken. Dan kan je dus over aquarelpotloden kan je met water. Maar dan kan je het soort... Wordt het waterverf. Maar dan krijg je het heel precies. Ja, en hier was ik al een tijdje naar op zoek eigenlijk. Dus nu zag Nathalie het liggen, dus... Ja, dit is een switch set. En hiermee die kun je in het stopcontact steken. Daar kun je je lamp in stoppen. En dan kun je dus alles gewoon met één knopje bedienen. Vond ik wel heel handig. Het jammere was, ik heb dus ook... Ik wilde heel graag een staande lamp hebben. Maar ze hadden alleen wit. En ik wilde heel graag zwart. Maar daarentegen... Hebben we wel een lavalamp. Maar die kunnen we dus helaas nog niet testen. Maar je kan hem wel uit de doos halen om de kleur te zien. Ja, we willen even de kleur zien straks. Nee, doen we straks wel even op ons gemak. En dan, last but not least,
een cadeautje voor Nathalie. Omdat ik vandaag in een lieve bui was. Life is much better with tea and lots of cookies. En daar ben ik het mee eens. Nou. Dat waren de koopjes. We gaan echt wat drinken. En daarna gaan wij aan de gang. Maar. Een hele goede middag op deze zaterdag. Het is vandaag 31 maart, als ik het goed heb. Ja, het is 31 maart. Ik heb mezelf net klaargemaakt. Ik voel me niet helemaal lekker. Ik ben een beetje misselijk. Ja, gisteren was best wel een heftige dag. We hebben ook eigenlijk niks meer gevlogd. We zijn het eigenlijk gewoon vergeten. En op een gegeven moment zijn we eten gaan halen. En na het eten is Nathalie ook vertrokken. Dus we hebben eigenlijk verder niks meer gevlogd van het inpakken. Ik zal zo even laten zien hoe het eruit ziet. Maar ik ben dus eigenlijk misselijk. Ik ben gisteren in huis gevallen. Om een statief. Dus die is nu ook krom. Dus ik ga even kijken of dat ik hem nog recht kan buigen. Ik vind het echt een heel irritatiepunt. Ik weet niet eens meer hoe het kwam. We gingen eten en mijn zusje zei ik moet nog twee vlogs van jou kijken. Dus kunnen we dan een vlog kijken. Moet ik zeggen dat het best wel bijzonder is om naar jezelf te kijken dan. Dus ik wilde de laptop aan de televisie hangen. En dat deed ik eigenlijk. En ik draaide mij om en ik weet niet precies wat er gebeurde, maar op een of andere manier belandde ik maar goed op mijn statief. Verloor ik mijn evenwicht en lag ik op de grond. Ik heb nu best wel last van mijn rug en ook een beetje van mijn heup. Omdat het nog best wel hard ging. Ik ben echt op mijn bot van mijn heup beland. Maar goed, ik ga zo eerst eventjes een wasje aanzetten. Daarna ga ik hier even de bank stofzuigen en de vloer voor zover dat lukt. En dan ga ik in de slaapkamer verder met inpakken. Ik kan jullie daar niet bij zetten, want ik heb de gordijnen dicht zitten en ik heb geen puff om ze open te doen. Dus, daar is het donker. Ik kan jullie wel even bijzetten met stofzuigen. Ik moet wel even nog een slag maken, maar ik voel me nu echt bluh, een beetje brak. En ik snap niet hoe het kan, want er is verder eigenlijk niks raars gebeurd of zo. Maar gewoon meer denk ik van dat je lichaam een beetje opraadt van alle stress en alle dingen doen. Ik zal even laten zien hoe het er nu bij staat. Zo ziet het er nu uit. Mijn zusje die heeft het aardig op elkaar gestapeld. En hier staat ook nog wat. Dus hier staat ook alles vol. Eigenlijk staat alles nu gewoon vol. Dus daarom ga ik nu zo verder naar slakker. Ik heb een foundation vlek in mijn lek. Die zitten echt heel vies. De foundation om mijn kwastje en de foundation die belandde op mijn broek. Want er kwam te veel uit. Dus dat zag er echt heel vies uit. Ziet er heel vies uit, krijg het er niet uit. Dus dan moet gewoon in de was. Maar ja, morgen moet deze ook nog een dagje aan. Want ik heb verder niks meer liggen wat ik aan kan. En ik vind een spijkerbroek als ik bezig ben, vind ik echt dramatisch. Ik ga nu in ieder geval eventjes stofzuigen. Ik kan je trouwens wel even laten zien hoe het statief eruit ziet. Ik weet niet of je het hier even kunt zien hoor. Kijk, dit ding is krom. Omdat ik daar dus op ben terechtgekomen. Nou ja, ik ga die er eventjes bij zetten met stofzuigen. En daarna ga ik eventjes aan de gang. Now as the summer fades, I let you slip away. You say I'm not your type, but I can make you sway. It makes you burn to learn you're not the only one. I'll let you be if you put down your blazing gun. Come somewhere else far away. I don't know if I will find you. But you see my plan. Much better than I thought we'd get tonight.
still burn to learn. I'm with another man. I wonder if he's half the lover that I am. If both of you are else far away, I don't know if I will find you. But you feel my breath on your neck. Can't believe I'm right behind you. Cause you keep me coming back for more. And I feel a little better than I did before. If I never see your face again, I don't mind. Cause we've done much better than I thought we'd get tonight. Baby, baby, please believe me. Find it in your heart to reach me. Promise not to leave me behind. Take me down, but take it easy. Make me think you don't deceive me. Touch me by taking your time. Cause you keep me coming back for more. Zo, inmiddels ben ik redelijk ver gekomen. Alleen mijn tape is kwijt. Dus waar ik hem heb gelaten, weet ik niet. Ik had een nieuwe rol nodig. Die andere was leeg. Ik zal je zo even laten zien hoe ik in de slaapkamer ben bezig geweest. Zoals je net hebt kunnen zien, heb ik al wat van mijn make-up stash ingepakt. Daar moet ik nog wel even mee verder. Maar ik ga zo meteen eerst even lekker douchen. Dat kan straks ook nog wel even verder. Dan haal ik het gewoon hierin. Dan kan ik chill op de bank doen. Dus dat is dikke prima. Dan moet ik nog even een doos voor in elkaar zetten alleen. Dan kan ik even make-up klaarleggen wat ik maandag wil gebruiken. En dan kan de rest kan in die doos. Maar dat is nu een beetje lastig vanwege dat tape. En schilderstape gaat niet houden. Maar goed, ik zal je even meenemen naar de slaapkamer. Ik heb deze kast eraf gehaald. Die staat nu hier zo. Dus nou ja, ik ga het eventjes laten zien. Het is nog echt een heel groot zooitje. Nou ja, dit is nu allemaal leeg. Dit is eraf. Nou ja, dit staat er nog wel uiteraard. Dat ga ik morgen of zo doen. Nou ja, hier in die kast is er dan nu af. Die moet nog wel even leeg. Er zit daar heel gezellig een kat op. Plankje is er af. Dat is op zich redelijk. In de douche ben ik ook al wel wat aan het leeghalen geweest. Dit is er ongeveer al af. De spiegel die hier zit is er af. En nou, die plankjes ben ik ook nog aan het legen. Dus ja, op zich vind ik het dikke prima eigenlijk. Ik ga nu in ieder geval even lekker douchen. Even lekker warm en lang. Ik heb heel erg last van mijn rug. En dat had ik natuurlijk al. Dat is ook een beetje gekomen door die val. Dat ga ik eerst doen. Dan ga ik daarna gewoon nog wel even wat paletten inpakken. Want dat kost me eigenlijk heel weinig inspanning en niet zoveel energie. Dat kan ik gewoon lekker doen. Dan zal ik straks ook even een vuilniszak pakken voor al dat oude papier. Wat hier ligt. En ja, dan zie ik jullie morgen gewoon weer. En dan ga ik even kijken wat ik... ja, morgen moet ik sowieso ook nog wat doen. Maar ik moet ook nog even foto's maken. Maar ik ben in ieder geval wel blij dat ik weer een eind ben gekomen. Een hele goede middag op deze zondag. Het is 1 april en ik heb mezelf op de bank geïnstalleerd. Ik zit nu even voetbal te kijken. Ik moet zo nog wel verder met inpakken. Het is vooral de make-up die nog moet en de laatste dingen zeg maar uit de kledingkast. Die moet ik nog even inpakken. Er staat ook nog wat kleding of wat spullen in die kast bij de vriezer. Maar ik denk dat ik daar pas bij kan als de vriezer er daadwerkelijk uit is. De spullen van de keuken die kan ik vanavond inpakken zoals het bestek en zo. Want ik moet daar vanavond nog mee eten. Ik moet zo ook even nog stofzuigen, want dat is gewoon wel eventjes nodig. Gewoon meer even de bank, even voor het oog. Kijk, morgen wordt het toch wel een rommel en dan zuig ik het gewoon eventjes voordat ik ga. Maar ik ga in ieder geval zo gewoon even de make-up hierheen halen en dan ga ik dat allemaal inpakken. Laat ik even make-up eruit wat ik morgen wil gebruiken en dat is dan allemaal wel prima. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje wat ik van plan ben. Ik denk niet dat ik jullie erbij kan zetten. Misschien met de make-up inpakken nog wel, maar voor de rest niet. Ik moet ook nog even foto's maken straks. Dat moet wel even gebeuren. En ik merk nu dat het langer licht is dat je ook 's avonds nog wel wat meer doet. Ik heb gisteravond bijvoorbeeld, tijdens dat ik het eten aan het maken was, ik had gewoon
Ik had gewoon patat. Dus dat zat gewoon in de airfryer. In de tijd dat dat gewoon in de airfryer zat, kon ik gewoon nog even. Heb ik al heel veel paletten in papier gedaan. Want die, ja, dat vond ik toch wel belangrijk dat het eventjes met beleid ging. Dus dat heb ik allemaal ingepakt. Het zit ook wel in een doos. Dus ik ga dat zometeen eventjes doen. Dan doe ik in de rust wel even de stofzuiger er doorheen trekken. Dan vind ik het ook wel dikke prima voor vandaag qua schoonmaken. Dus ja, ik ga proberen of ik jullie nog ergens bij kan zetten. Ik weet niet of het lukt. Ik ga denk ik ook straks pas het statief inpakken. Want ja, die ga ik verder niet meer gebruiken. De tripod heb ik nog steeds niet gevonden. Dus ik weet niet of ik die nog ga vinden. Misschien zit die al wel in een doos. Ik heb echt werkelijk waar geen idee. Ja, nou, anders moet ik gewoon eventjes een keer een nieuwe halen. Bij de Action kosten die niet zoveel. Dus ik ga dat nu eventjes doen. En dan kijk ik of ik jullie nog ergens bij kan zetten. You, I gave you your dreams, 'cause you meant the world. So did I deserve to be left unheard? You think I don't know, you're out of control. And I end up finding all of this from my boys. Girl, you're some ghost, you say it is so. You already know I'm not attached to material. I give it all up, but I'm taking back my love. I'm taking back my love. To you, I'm just confused as I stand here and look at you from head to feet. All that's for me, go ahead, keep the keys. That's not what I need from you. You think that you know you've made yourself grow. How could you believe them over me? I'm your girl, you're out of control. So, how could you let go? Don't you know I'm not attached to material? I'd give it all up. Een hele goede morgen op deze maandag. Het is vandaag 2 april. Vandaag is de dag dat ik ga verhuizen. Ik voel me niet helemaal lekker. Ik denk gewoon spanning. Dat is gisteravond al begonnen. Ik had heel erg buikpijn. Ik was heel erg misselijk. Dus dat heeft een beetje aangehouden. Dus ja, ik hoop dat dat zo meteen wegtrekt. Ik ga eventjes een colaatje nemen in de hoop dat die misselijkheid wat verdwijnt. En dan ga ik eventjes de rest van de gang leegmaken. Om 10 uur komen de mensen die komen helpen met verhuizen. En het is nu 9:55 ongeveer. Dus dat ga ik eventjes doen. Dan heb ik jullie in ieder geval alvast op de hoogte gebracht. Ik vind het echt heel erg spannend allemaal. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje wat nu de planning is. Ik ga in ieder geval eventjes een colaatje drinken. En ja, ik ga jullie er niet bij kunnen zetten. Ik kan jullie even laten zien hoe mijn huis er nu bij staat. Het is echt super vol. En er moeten dus nog spullen uit de gang bij. Dus ik hoop dat alles een beetje goed komt. Want ik vind het echt gewoon heel erg spannend. Nou ja, ik zie jullie later vandaag. Ik denk dat dat ongeveer vanavond wordt. Als ik in een nieuw huis zit. Ik hoop dat ik het niet vergeet. Maar ik kan in ieder geval geen beelden maken. Waarbij ik jullie iets kan laten zien of zo. Maar dat komt aankomende week wel weer. Dus ja. Ik ga eventjes nog wat dingen doen en dan gaan straks de spullen de deur uit. Een hele goede middag op deze dinsdag en het is vandaag 3 april. En ik ben verhuisd.
Ik zal jullie even laten zien. Mijn hele huis staat nu vol. Het is nu nog niet om aan te zien. Het is nog helemaal geen geheel. Maar dat ga ik dus een beetje opruimen. Proberen. Ik ga even zo zitten. Want ik moet nog even spelen met het licht. Maar ik kan nog niet goed op de bank zitten. Want er zaten hier tafel. Ja, nog wat dingen. Ik heb gisteren eigenlijk niet meer gevlogd. Want het was echt... Nou, volgens mij pas 8 uur ruim dat ik hier was. Gisteravond. En toen moest ik nog even licht fabriceren. Want ja, er hangt verder nog niks. Ik heb even zo'n lampje daar neergezet. En die geeft voldoende licht. Dus dat is dikke prima voor nu. Maar ja, ik heb hier dus al voor het eerst geslapen. En ik heb op zich best wel lekker geslapen. Ik merk wel dat er nog gordijnen moeten. Ik heb nu alleen een rolgordijn. En door de lichtval is dat... Ja, dan ben ik wel te vroeg wakker, zeg maar. Ik hoorde ook een keer dat de katten aan de deur hadden gekrapt. Maar dat hield eigenlijk daarna vrij snel weer op. Dus ja, op zich was dat goed. Ik heb mezelf net eventjes een beetje klaargemaakt. Ik heb wat make-up gevonden. Dus ik ga straks even op zoek naar de rest. Gelukkig had ik ook mijn make-up tasje uit mijn handtas. Dus daar kon ik ook nog wat dingen uit gebruiken die ik dus nu hier miste. Dus dat staat nu even hier. En dan ga ik zo meteen wat doen. Ik ga jullie proberen er een beetje bij te zetten met wat ik ga doen. Mijn nagels zien er echt niet meer uit. Die moeten echt kaal, zeg maar. Dus eigenlijk wil ik het ook nog even proberen. Maar ja, dat is het eigenlijk een beetje. Ik kan jullie nu nog niet echt heel veel laten zien, want alles staat vol. Ik ga wel eventjes een klein rondje maken. Dan kan ik hem even meenemen. Hier is mijn gang. Hier staat nu het konijn met de voerbakjes en daar is dus mijn voordeur. Maar hier staan natuurlijk allerlei dozen. Hele vieze boodschappentas die ik weg moet gooien, want die pikt. En dan is hier dus de woonkamer die nu helemaal vol staat. Dus daar ga ik straks wel even wat aan doen. Mijn slaapkamer. Ja, die staat ook redelijk vol op mijn bed en nou, dat soort dingen. Een kleine rondleiding. Vanuit de slaapkamer kan ik ook door naar de douche. Dit is mijn douche. Hier ga ik, als het past, de douchecabine nog in plaats. En anders een douchegordijn. Ik zal even een lampje aan doen. Ik heb gisteravond wel gedoucht trouwens. Dat moest echt even. Dat was wel prettig. Dus ja, dat staat hier een beetje. En via deze deur kom je ook weer in de gang. Dus je kunt eigenlijk op twee manieren hier komen. Dus ja, dat... Mijn telefoon ligt hier nog. Ik moet straks wel even televisie aansluiten. Vind ik wel fijn. Ik kan vanavond even gewoon GTS-T kijken. Ik heb gisteravond op de laptop teruggekeken. Dat was op zich dik prima. Nee, Nicky. Maar op televisie is het wel iets prettiger. Ja, dan hier is mijn keuken. Maar die staat dus ook nog gewoon vol. Hier moet een stukje tape tussen. Dus ik kan nog niet koken. Dus voor de komende 2 dagen sowieso nog even airfryer. Maar ik heb nog iets van aardappeltjes en hamburgers. Dus dat is op zich prima. Morgen frietjes of zo. En dan... ga ik morgen even kijken of ik dat kan halen. Mijn wasmachine die ga ik zo tegelijk aanzetten. Moet ik even kijken of dat die aangesloten is. En volgens mij wel. En nou ja, goed, dan heb je hier mijn balkon. Dus dat is het eigenlijk. Mijn camera is nu leeg. Ik ga even proberen een oplader te zoeken. Dan ga ik mijn oplader leggen en dan ga ik even wat doen. Zo, inmiddels is het een paar uur later. En zoals jullie hebben kunnen zien heb ik niks gevlogd. Dit had een reden. Ik ben namelijk boven aan de gang gegaan. Ik heb boven nog een slaapkamer. Die zal ik binnenkort wel even laten zien als die maar opgeruimd is. En ik ben begonnen om mijn bureau daarin te zetten. Ik heb daar ook een tafeltje neergezet. Dus nu ziet het inmiddels hier er zo uit. Het is ietsjes leger. Omdat het bureau nu weg is. Maar het was heel lastig om daar te vloggen. Mijn statief is ook scheef. Dus ik moet een nieuwe statief kopen. Omdat die echt heel erg scheef is. Ik zit echt met mijn gezicht recht in de zon. Dus dat is heel vervelend. Dus ik heb gewoon eigenlijk veel moeite gehad om jullie erbij te zetten. Mijn telefoon gaat weer steeds af. Dus dat was eigenlijk niet zo handig. En ja, ik ben daar eigenlijk aan de gang gegaan. Mijn kleding heb ik zover het kon opgehangen. Dat bureau heb ik schoongemaakt. Die heb ik ook voor zover het kon de spulletjes opgezet. Mijn bureau stond moet nog naar boven. Ik heb hier ook nog een kast staan die naar boven moet. Maar ik weet niet of ik dat alleen kan. Want het is een vlizotrappetje. Maar goed, ik ben op zich wel druk geweest. Maar ik heb eigenlijk de hele dag ook al een beetje hoofdpijn. Ik heb net even de televisie aangesloten. Dat staat ook nog niet helemaal hiervan. Dat kan ik even laten zien. Ik heb het nu even zo gedaan.
Hij kon nog weer aan de muur opgehangen. En er moet ook nog een andere kast onder. Want ik heb een andere tv-kast. Maar ja, omdat het hier gewoon nog heel erg vol staat, kon dat gewoon even niet anders. Maar dan kan ik in ieder geval wel vanavond gewoon eventjes wat televisie kijken. Dat vind ik ook wel prettig. Ik ga zo even lekker douchen, want ik heb heel erg hoofdpijn. Ja, en ik ga bij deze dan ook gewoon alvast de weekvlog afsluiten. Aankomende week zal ik weer wat meer beelden maken. Deze weekvlog was weer super rommelig, omdat ik en moest verhuizen en moest inpakken. En ik heb gemerkt dat het er best wel ingehakt is. Dus ik hoop gewoon dan weer wat meer beelden voor jullie te kunnen maken. Ik wil je in ieder geval bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. Mocht je nieuw zijn op mijn kanaal, kun je je gratis abonneren. Als je op het belletje drukt, blijf je op de hoogte van mijn nieuwste video's. En bij deze sluit ik de weekvlog af samen met Miki. En ik hoop je bij de volgende video te zien. Doeg!